Meer agressie bij leerlingen funderend onderwijs. Afgelopen vrijdag vond er een conferentie plaats in de UNA. Dat werd gehouden door de Foundation Fair Educational Chance. En het ging over de conferentie Agressie en Persoonlijkheid. Deze werd in samenwerking met de Stichting Nederlandse Persoonlijkheidsvragenlijst gehouden. En daaruit kwam onder meer naar voren dat leerlingen in het funderend onderwijs meer te maken hebben met agressief gedrag dan leerlingen uit het voortgezet onderwijs. Opvallend is dat een aanzienlijk percentage leerlingen regelmatig te maken krijgt met een vorm van agressie of zelf agressief gedrag vertoont. Tijdens de conferentie werd uitgebreid stilgestaan bij verschillende interventies om pesten en agressief gedrag te verminderen. Het ging om agressief gedrag, het ging om pesten en de relatie daartussen. Interessant onderwerp. En morgen hebben we een interview met de organisator van deze conferentie. En zult u meer horen over de resultaten.